Hallo! Ik ben er nu eindelijk achter gekomen waarom dat toen mij zo slecht hoort af en toe. Ik heb op mijn toetsenbord heb ik een draaiknopje zitten. En dat draaiknopje gaat over het volume. En ik heb dat meestal op 20 tot 30 staan. Procent. Omdat mijn boxen nogal heftig zijn. Maar als ik mijn koptelefoon op heb, dan gaat er dus niet van 20 of 30 naar 100, maar dan hult er die 20 of 30. En daar zit het hem in. En ik ben er ook achter waarom het geloop wordt, dat geluid, als ik hem klaar zet. Want meestal heb ik dan mijn browser, waar YouTube op staat, zodat ik de chat kan bijhouden, staat in mijn main screen. Dus waar ik zeg maar mijn spel op speel. En OBS pakt het geluid van mijn main screen. Dus als ik hier ga zeggen, en YouTube, de browser staat ook op mijn main screen, dan krijg je een loop. Een endless loop. Want ik zeg het, dat gaat naar YouTube. En YouTube stuurt het terug naar mij. Dus ik moet de YouTube moet ik op mijn tweede scherm zetten. Ja, zo ja. En dan moet ik eigenlijk nog even kijken of ik dat vanaf het begin kan muten. Live chat. Nee, ik hoef niet in de live chat. Ik maak het zelf. Waarom is het allemaal zo vervelend? Ja, ken ik. Ik hoef nu doen. Content. Want... Yeah. Oh jezus. Is het really? Ja. Ja, de best live. Ja, we zijn live. Alleen nu hoor ik mezelf dus weer dubbel. Dus daar heb ik een heel makkelijk trucsgevoer. Gewoon de sound uitzetten in YouTube. Ik hoorde mezelf dus weer loopen. Dus ik zeg het. Dan hoor ik het eerst door die headset her dat ik het zeg. Daarna hoor ik het terug op YouTube. En ik het weer in mijn headset. Dus ik hoor alles eigenlijk driedubbel. Heb je dat zelf niet? Nee, oké. Ik wel, maar dat is heel makkelijk op te lossen. Want dan moet ik gewoon het geluid in de browser, in die live, moet ik uitzetten. Want... Nee, doe niet. Ik moet dat doen. Oké. Ja. Oké. Moeten we nu echt 27 minuten wachten? Of kan ik nu ook gewoon naar live? Dat ga ik nu eens even... Want we zijn nu live, hè. Doe best live in ieder geval. Oké. Mooi. Ik vind het helemaal mooi. Ja, nee, het is goed gegaan. Want ik wil wel even nu het pakje aantrekken. Gewoon even kijken of dat... Ja, nee. Dit gaat gewoon helemaal goed, Chuck. Want... er zit wel een hevige vertraging erin. Maar dat mij niet doet. Ja. Dat is waar. Dat is waar. Nou, oké. Ga ik het even dicht heel even wegklikken. Pak ik het even mee. Ja. En dan zeggen we streamen starten. Je moet een uitzending instellen voordat je kunt streamen. Ja, dat snap ik. Selecteer bestaande uitzending. Live op zaterdag nummer 4. Dat is het. Ja.
Selecteer een uitzending en begin met streamen. Nou, daar gaan we. En dan gaan we even kijken wat YouTube doet. Jup. Zo, als het goed is, dadelijk moeten aanspringen. Ja, volgens mij deed er het. Ik kan soms bij mijn kanaal kijken of het nu ganz goed gaat. Ah, oké. En dan geur ik zelf nee dubbel. Dat is ook fantastisch. Ik zal het even in de chat gooien. Dat is dan voor Daniela. Hörst du mich dubbel? Als du nog mijn dinges geest. Nou, dich. Ja, ik hoor mezelf niet dubbel, dus dan zou het in principe goed moeten zijn. Oh ja, maak reclame. Maak reclame. Ja, ik hoor het nu, ja. Zet dat maar goed, want dat is irritant. Nou, dames en heren, we zijn live. Hey! Hey! Ongelooflijk. Mijn vrije Joost gaat voorgenomen naar Jacques Vergingen, de Limburgse vlag. En dat is, wat was dat ook alweer? Wit. Wit, wat was dat nu? Wit, blauw, geel en rood. En rood. Dus. Ja. Dus we gaan een pakje aantrekken. Wat een van die kleuren is. En we proberen met ieder kleur een win te halen. Nou, dat gaat waarschijnlijk niet lukken. Maar we gaan wel ons best doen. Tenzij we met een andere kleur beginnen. Nou, groen zit er dus niet in. Dat is wel jammer. Want ik had eerst het idee om rood, geel en groen te doen. Toen zei Jackie, vastelovend is er lang voorbij. En hij had er ook niet in. Dus we gaan nu gewoon de kleuren van de Limburgse vlag doen. Jacques, en dan hebben we... Met welke kleur beginnen we dan? Met wit. Nou. Ja. Ja, we hebben ook contact van tevoren. Hè. Het is niet totaal geïmproviseerd. Wel een hoop, maar... Ja, wit. Ja, dan weet ik het wel hoor. Ja. Ik heb een Stormtrooper. Kijk. Is even klaar ervoor, Zak. Oh, hij moet even kijken. Ik duur, Brady. Oh, nee. Ja. Ja. Dat is niet goed. Dat is niet goed. Oh, ik kreeg net weer een dinges. Wie noemt het? Nee, een hooikoortsaanval. Echt 6 of misschien wel 7 keer achter elkaar neerste. Is niet leuk hoor. Ja, dat heb ik ook wel eens. Ben je weer aan het smoken geweest? Dat is wel waar. Jackie is wel de braafste van Limburg, jongens. Limburgs braafste. Als Jackie ooit een festival gaat oprichten, dan hit er Limburgs braafste. Nee. Oh, dat is ook leuk. Pokkerrap. Ik heb dat eten. Oh, nee, ik ken het niet.
Oh jawel, dat deden ze zeggen altijd daar. Ja, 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 ken ik wel. Ken ik wel. Ja, ja, ja. Ja, ik ben nu weer aan het kijken, Gans. Vanaf seizoen 1 van Pokémon. Ja, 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 ja. Ash is net Misty tegengekomen. En Ash had de fiets gekloot van Misty. En daar was Misty niet blij met. Zo. Ja, dat kan veel Colby. We moeten naar onze plekzak. Ah, met de bus ook een ei. Zal ik daar gewoon verlangen? Een zaakje koken eieren, zei je. Ja, weet ik. Ja. Ah, volgens mij hebben jullie toch begrepen dat dit ons pleitje is. Er liggen al claws op het dak van Sub-Zero. Jo, ja joh. Zeker te weten. Ja toch. Maar ik ook. Ik heb 2 big shields. Zo, ik weet het. Dwing ze af. Denk het. Ze zeggen het hè. Scanner heb ik eens van iemand gehoord. Die moest ik weer neergooien. Zo wie de Pruis zou zeggen. Immer reinschmissen. Zeg het. Hier lijkt wel termietshock. Ik weet dat ze er een beetje fan van was. Ja, dat wil ik zeker hebben. Die neem ik zeer zeker mee. Ik ga wel even die 2 big pots inslikken. Yes. Big shield. Big shield. Er zat toch een leuk liedje in. Big shield. Nee, ik ga het van maken. Ah jongens, sorry als ik een beetje nasaal klink. Maar ik heb de hay fever te pakken. Want de pollen zijn weer zo'n grote sneeuwvlokken. Dat gaat sowieso weg. Ja, heb zo. Ja, wat doe je eraan? Ja. Kent ze doen. Kiki. Zullen die ramen hier? Ongelooflijk. Freerunner Frank. Oh, Leute. Waar word jij? Nee, hij komt eigenlijk hier voorbij, denk ik. Zo. Ah, neem het niet uit te spelen, Jacques. Ah, oké, vooruit dan. Wat is een vriend dan? Ja, zoals ze zeggen, hè. Misschien heeft er zich in die struik verscholen, ja. Oh. Oeh, kijk of ik dat met de man moet gesnuipt kreeg. 67. Hoppa! De mammoet. Dat klapt erop. Nee, maar echt gewoon 67 bodyshot, hè. Dat is best veel. Ja, maar
Tel toch op, hoor. Oeh, daar ligt een medkit. Speciaal voor mij. Ongelooflijk. Zo. Ja. Ik ben ook wel fan van de mammoet. Ja, weet je niet. Wil zoen? Ja. Nee, is zin je om niet op te maken. Is zin je om te laten liggen. Dat waar. Voor op erps. Ik ben vol, hè, liebling. Oh. En u wilt gewoon alles delen. Dat is lief. Rush, rush, rush. Oh jezus, maakt het me nog moeilijker. Ja, dat is weg. Ik heb niks van ver af. Oh, achter ons? Hoe kost u dat? I don't like it. Ja, deze kent wel. Brutal Boxcast is even... Ja, dat is even eigenlijk altijd wel goed. Ja, om cover te zoeken. Nou, laten we maar eens gaan kijken. Hier zit weer zo'n... ding is. Eigenlijk zo'n drillbit voor dich. Ja. Okay. De gloves. Hier liggen nog meer van die smurfensaap. Hij is de termite metgenomen. Oké. Oké. Oh, ben je ook vol? Nice. Nee, omdat hij allemaal terug komt eraan. Ik zocht ze. En voor deze nog even neer, er niet. Oeh, aan de overkant ligt nog veel lootjak. Weer een drillbit. Nog een pulsscanner. In ieder stadje een ander schatje. Die weet niks. ja, maar ik ontken alles. Ja, ik weet het. Zo zijn ze al die vrolijk. Weer termieten. Ah ja. Pump en dump. Ja, hier liggen een groene holo. Had je al? Wat verkapt die truus eigenlijk hier? Oh, hier ligt een big pot. Big pot. Weet ik niet. Wat zoekt nog over? Wat best? Oh ja. Oh jezus. Die vlug als de lol op ze. Jezus. Ja, het wordt steeds makkelijker hè. Verlusten de tijd. Oh, kistgemis. Oh, die staat hier bovenop natuurlijk ergens. Ik slot dat ganse plak eruit. Ja. Oeh, ik heb eigenlijk wel zin in actie. Ja, maar we zitten super goed eigenlijk. Dat is even nog, ja, nog één zoontje afwachten, maar ik denk dat het er nog rennen wordt. Kijk maar eens naar de map.
ook nog erbij. Nou, dan gaan we eens even kijken. Zo'n is nog minder dan een minuutje weg. Ja. Wat zouden ze hier doen, Jacques? Wat gebeurt hier? Allemaal knopjes. Televisiescherm. En een randomizer. Ja. Sleur barrels, die ga ik wel even kapot houden. Als ik ze niet nodig heb. Het nemen ze nodig. Zo. Du spaart geen medkits, hè. Oh, dat is nog een kist. Ja, een snipertje. Ja, dat kan je gewoon nemen. Ja, dat ken ik wel met nummer. Gewoon ook met nummer. Sniper boys. Hey, kijk eens. Wauw. Ja, dit is echt goed hoor. Die zijn nog barrels die ik kapot kan maken. Maar jongens. Free Runners United. Oh. Kun je die gewoon kapot schieten? Gekke man. Voor? Nee. Ja, ik heb me geschaad. Dat hij ze niet moeten zeggen. Interesseert me niet. Ja, is goed. Dank u. De man is van alle merken toes. Geef hem 500 kilo paardenvlees en er zit zo'n pony in. Oh nee. Hier is nog een kist. Ja, ik weet het. Oh, een mammoetpistool. Ja, nou, ik ga toch eens even kijken, hoor. Bukkend, hè, bukkend. Buggy. Klein beetje buggy. Oh, die zitten daar. Ja, heerlijk. Dan heb ik de high ground. Ik neem direct de sniper te handen. Ik zie niks. Huh? Oh, dit vind ik altijd gevaarlijk, hè. Als de short... Oh, daar zit het. Oeh, bijna. Daar loopt er. Ja, hij gaat via de brug, denk ik. Hij gaat naar de auto toe. Oh, met een motor. Zit de auto kapot. Okay, don't like this. I don't like this at all. Oh, dan moest ik herlaaien. I don't like that. Ja, die komen hier, ja. Vieze godzak. Ja, loopt dat maar gewoon. Oh, er komt een geglide. Oeh, Billy the Kid. Ja, snap ik. Wat is dat? Oké, kom maar hier naar binnen. Zo snel mogelijk dekking zoeken. Ja. Nee, dus dat kent hij gar niet. Dat is te stom voor. Oké.
Oké. Heftig dit allemaal. Dit is die plek waar we ons een putje gewoon met 1 tegen 4. Weet je dat nog? Oh, ik wil ze niet tellen. Ja, €2. Verblijf hier eens even rustig zitten, Jack. Ja, eindelijk. Auto. Ja, dat heb je hier. Ja, de kutbotten. Dus even kijken wat de zone deed. Oeh, ik wil eigenlijk heel graag door hier. Kom met de motor, dat red ik wel. Ja, kom maar. Geen mis. Geen mis. I know what I'm doing. Meestal. Ja, dat dacht ik toch. Hier moet verzien, jong. Nee, dat denk ik niet. Kijk eens hoe mooi ik hem neerzet. Oh, jee. Met mist. Nee, weet ik, maar ik zeg ja, met mist. Hier ligt een kneecapper. Hier blijven we weer zitten nu. Echt 100%. Ja, weet ik. En die barrels laat voor ook staan. Voor als shit aan de gang is. Wat ben jij nou aan het lachen? Ja, ik kan geen boord zitten. Niks. Die kist irriteerde me enorm. Ja, ik wil ook die kist pakken. Ja, we zitten niet in boetezone, maar we moeten wel een klein beetje hier. Wat we daar heet. Daar op het plankje. Kom maar. Oh, ik zie hem eens. Hij is hartstikke dood. Ligt er een in het water? Oh. Yep. Nee, weet ik. Nou ja. Ik ga omhoog en flink. Hij is het met misten. Ja, we moeten naar dat huis kijken. Ik zou, Oké, nu moet ik pleiten. Ah, die gaat... Oh, een auto. Ah, ik blijf hier even zitten. Kom er geen maar. Nou, maar... Hij hoort mich niet. Eén alleen. Oh, veel lak. Ik weet het. Ik zie hem niet. Ja, weet ik. Maar... Oh, ik ga met die met. Dat is die kut rebootbus. Oh, hier zitten ze.
Stay alive, Shaggy. Geen knock. Oh. I know. Ik wel. Hey. Lucky. Yep. Oh, ik ben dood. Ah, met je zak. Maak kapot. Netjes. Hier in de denk. Helemaal hier. Oeh. En dan hopen dat die met elkaar liggen te gooien. Ja, dat doen ze. Ja, maar ik heb al heals nodig en een stormcurve. Je moet gewoon. Ja, ik ben down weer. Maar ik heb eigenlijk mijn best gedaan. Als toen nog gewoon uit de storm is, dan is er een kans dat ze het redt. Is niet erg. Hey jongens, eerste puntje driede. Is toch prima? Ja, dat voel ik. Even lobby. Ik moet even een sigaretje maken. Van YouTube mocht dat. Ik heb met YouTube gebeld. Ik zeg Loes 3, is de spasvogel hier? Is dit YouTube? En toen zei hun, ik ga het woord niet verstaan. En toen zei ik, ga op een sigaret roken. En toen zei ze, ja, dat heb ik ook niet verstaan. Dus ik denk dat het goed is. Snap ze, Shaggy? Ah, oké. Dus wit is niet geluk. Moeten we dan bij wit blijven of gaan we door? Ja, we moeten door tot het gaatje. Oh jongens, ik heb zo ineens Chris daar hooikoorts hè. Daar loopt ik alles toe. Zo is het. Oh. Wat is Classic Combat? Mortal Kombat. Ja, interesseert me niet. Ja, daarom. Dus, wat kan jou dat nou eigenlijk verrotten? Ja, boekenroek. Oh, jongens, je hoort het die first, hè? Nee, ik weet het. Dat is een denk wat zeker waar is. Oh ja? Ja, weet ik. Ja, weet ik. Ik moet nog zoveel spelen. Man. Nou. Dit moet je maken, hè. Ik heb altijd excuses.
Wat dan? Oké. Wacht even, een momentje. Ja, weet ik. Nu heb je ook even reclame gemaakt. We gaan vooruit. Ja, het is wel laat. Nou ja, we zijn eigenlijk te vroeg. Nee, nu niet meer. Maar... Nou niet meer, maar ja, net wel. Dropjes! Volgens mij telt de meter, hè, waar ze die taak zet en waar ze springt, stelt dat ook hoogte en dichtte met. Dit kan nooit 1000 meter weg geweest zijn. Dan moet ik Fortnite toch eens eventjes... ik denk dat ik Epic een brief kon schrijven hierover. Okay. Oeh, heftig. Ik weet het ook niet, jong. Ik weet het niet meer, jong. Is dat vanavond een revue? In Lentjeheuvel? Heftig. Jacques. Ik haal al die verschilletjes door elkaar, hè. Dat is Jes met de man meer, toch? Ja, dat zijn er echt veel. Ja, weet ik. Hier ligt... Ja, dat bedoel ik. Jongens, de revue, dit is geen goed. Ja, dat is waar. En weer zijn hele week toch? Ja, niks met te maken, hier ligt een holo. Hij is wel gries, maar het is een heel roget. Ja, weet ik, interesseert me niet. Een Greedboon. Hier ligt een groene holo. Ja, dat bedoel ik. Ook nog. Nou, we zitten perfect qua stormzak. Perfetto, perfetto. Niet? Oh, ik ga heel even in deze dumpster zitten, want ik moet me toch een partij. Zeker jongens, één momentje. Ik ga heel even pissen jongens, één momentje. Jackie bus in troubles. Oh, echt? Nee. Oh, Jackie, heb ik dat gemist? Ja, dat kreeg zeker terug, kijken. Hey, Jackie, vet man. Moest ze niet zeggen, dat waren gewoon pro-spelers. Oké.
Geloof nemen ze meer. Nee, dat is even niet. Jongens, verzin niet goed hier. Maar voor ons best. Ja. Deze dit voor de eerste keer. Nee, daar gaan we niet aan beginnen. Ja, maar ik heb best wel veel ook online shooters gespeeld in mijn leven. Maar Fortnite blijft toch op een of andere manier... Ja, ik weet niet. Bekleven of zo. Ja, maar ik vind het ook gewoon lekker spelen. Ik kan er niks anders van maken. Ik vind het gewoon fijn. Dat is een verschil, joh. Ik zou ze dat ergens kunnen zien in Fortnite. Wie valt dat ze eraan doen gegeven hebben? Hey, lieverd. Hey, lievertje. Oh, wat heb Hey, ik dit hallo. gemist, hé. Ja, dat dacht ik al. Richting ook wel, Godverdomme. hè? Stiekem. Oh, kiek. Nee, Maak je een uitzondering. ik zei tegen Jacques vanavond, voor gewoon live. Zou het niet leuk zijn als Rick ook met deed? Kiek. Kijk, Dat is echt lief van dich. en nu ben ze live. En nu ben ik er niet te lang, hè? Maar, En niet alleen op 1 kanaal, maar op 2 kanalen. oh, hoeveel viewers zijn er? Ik heb er op dit moment 21. Nou, Ja, maar Jacques is nog een beetje nieuw. Ja. Dat moest een klein beetje, beetje bij beetje licht men, hè. Door schade en schande wordt men rijker. Psst, ik heb er 3. ja, dan 3. Dan Ja, moest je naar Spasvogel gaan. Is het via YouTube, Luc? Het is via YouTube, ja. Oh, is naar YouTube, weet je? En abonneer, subscribe, door leuke dingen. Volgens mij ben ik al, ik weet niet. Oh, Stormbeller, nee. Spasvogel. Zit je allebei live? We zijn allebei live, ja. Ja? Ja, wie je net gekeken hebt al, joh. Nee. Maar dat zou ook wel, oh nee. Ja, bij mij ook. Ook voor de eerste keer. Dat Ziggo de internet roeit knal of zo, weet je wel. Ik ga het vuur aanmaken niet, is toch leuk? Wie schrijft een Spasvogel? Want... S-J-P-A-S Vogel. Oh, dat... Vogel. En voor één S te van, maar de Crimson... Ja, daar is hij. Daar had hem toch? En dat vogeltje had mijn vrouw getekend. Oh, cool. Ja, leuk hè? Ja, dan moest ik het te doen geven, anders kon ze zich vervelen. Ja, dat klopt. Kijk, wat ze nu... Ja, ik zie, dat is Lucie de blok. Ik ga toch hier. Wat zag je daar? Nee, dat is leuk. Dat is leuk. Oh, Lucas was volgens mij. Ja. Jacques is Stormbeller. Dat is vertraagd. Dat is een beetje vertraagd, ja. Hij zegt hier de volgende. Ja, dan moest eigenlijk wel, als iemand er aan het kijken is, dan moet een beetje wiet van de weg zijn. Want anders Ja, dan, ik weet het. Dus gelijk, jong. hoort ze alles driedubbel. Waar zie je nou vernieuwd te zijn? Daar. Je bent nu nummer 4. Jacques, moet je even kijken bij Stormbeller. ja, precies, dat Ja. vind ik ook. Maar je kan hem Ik zie nu dat er abonneren. 2 meer aan het kijken zijn. Het zijn er nu inderdaad van 22 naar 24 gegaan. Ik vind 24 niet zo slecht trouwens hoor. 24, ik zag er 4. Ja, nu? Nee, het zijn er 24.
Ik wou het winnen. Ik heb vrij slechte ogen, hè. Dat kan ook... Ja, dat is zo goed kunnen. Ik zeg je dan niet de eerste. Oh, die Jackie is nu de eerste. Lotte is de eerste. Jong. Hey! Bieden wat? Wij kijken dan allemaal, mam en pap. Man, pap. Oh, Ja, die Maurice? ken ik vrij goed. Oh ja. Dat bedoel ik niks seksueels met, hè. Dat ik die zo goed ken. Ik ken die zo goed. Van binnen en van buiten. Excuseer, hoor. Vertel Luc, wat heb je met de zus gedaan? Oh, dat kan ik niet zeggen. Dat kan ze niet zwiegen. Ja. Ik weet het. Oh ja. Ja, als ze kiks. Dat is niet zo te sinds bij de revue, maar als ze kiks, ik zeg niks, chat. Ja, dat Oh. kan ik beamen. Dat kan En ik wat wel, heeft die zus ermee te maken? alles. Oh. Wie oud is die zus eigenlijk? Ouder dan mij. Maar ligt eraan, wil ze wat niet, de leiding of niet, Ik ben eigenlijk allebei wel benieuwd nu. Nou, ja, ze is volgens mij het 9e jaar achter elkaar 29 geworden, hoor. Ja. Nee, ik ben 37, ja, dan is ja, 38. Nou, lachen. Nee, die is 38. Ik ben 37. Boah, Ja, is voor 40. Godverdomme, oud wief. handig. Yes. Ja, ze bent een oud wief, maar ik houd nog helemaal van dich. Ja, daarom. Nou, ik hoop dat ze terugkiet naar de revue. Dan heeft ze een beetje drank erin en dan kan ze het wel waarderen. Ik woon in principe om de hoek, ja. Ik woon bij heel veel stiltjes in de buurt. Ik ga geen poeplood of een stiltje zet hem geroken. Oh, is dat zo? Ik vind het wel heftig allemaal. Ik weet het. Nou, doe hebben ze een als 10 outgewiped. Ja, nou en? Hey, Shaki! Zus, doe wat ik zin. En een gouden lama! Maak Is je toen doen. Elsa van Frozen, Chucky? Oh, Storm van Ding? Oh, van X-Men of wat? Oh, die ook wel wisselen. Thank you. Oeh, dat kan je inhuren. Onnog eens. Kom, dan ga je gauw hier. Hey Jackie, je zag dat die shorts sommige toch al 400 keer bekeken zijn al, hè? Zeker. Boah, echt netjes. Nou, die filmpjes gaan ook goed, hoor. Nou ja. Dat is ook wel... Dat is waar. Het is makkelijk. Het is gewoon een beetje hoereren, zeg maar. Ja, 100%. Maximale minuut, hè. En ik word die door ingeslaaid. Echt goed. Nee, zeker die filmpjes van dicht niet, van 3 kwartier per stuk. Ja!
Ja, maar ik denk dat de meeste lui ook gewoon shorts willen. Iedereen deed nog hoe heet dat, Instagram Reels. Ja, nu hebben toch geen. Die hebben een hele korte intensiteitsspannen. Ja. Ja, klopt. Dan kent ze het dus ook in die shorts terug. Dus als ze uiteindelijk de rap met wil verdienen, dan denk ik dat shorts de beste manier is. Ik denk sowieso dat ze niet moest redeneren van ik ga niet geld met verdienen. Ze moest dit doen omdat ze het leuk vindt. En als het Ja, leuk sowieso. is, als ze het leuk vindt, is het prima. En mocht ze er geld met verdienen, is het metgenomen. Klopt. Ja, maar dat gaat eigenlijk voor honderdduizenden, hè. Oh, hoor. Een miljoen zelfs, ja. Zo dat ze geld met kind verdienen of wat? Ja. Ik verkennen per definitie nu niks verdienen, ja. We hebben niet genoeg subscribers, we hebben niet genoeg likes en we hebben niet genoeg views. Nou, dan Maar is... hoe ligt die grens aan? 100.000 views of wat? Nee, 1000 views kunnen ze daar echt niet. 500 abonnees moeten ze sowieso hebben. En volgens mij 100.000 likes of 100.000 views of iets dergelijks. Totaal channel. Nee, 40.000 minuten aan kijktijd. Ja. Nou, ga ik dat maar... Ja, dat is het video. Dat is wel moeilijker te horen. Ga ik dat maar omtellen. Ja. Als het echt voor het geld is, dan moest ze dit niet gaan doen. Dit moest je gewoon doen omdat het een hobby is. En ik zeg altijd, hobby's zijn in essentie nutteloos. En dat maakt hobby's ook eigenlijk geweldig. Want als iemand een vliegtuigmodel in elkaar aan het flansen is, gaat hij zich niet afvragen wat kan ik hier aan verdienen. Dat deed het gewoon omdat hij het leuk vindt. Snap je wat ik bedoel? Ja, klopt. Maar dan kun je natuurlijk ook gewoon geld met verdienen. Je kunt er ook een bedrijf van maken. Ja. Ja, Je kunt het ja. aangenaam combineren met... Als het ook nu doen door allemaal influencers. Kun je ook OnlyFans doen. Ja, Shaki. heb ik geprobeerd, maar ja. Dus Ja, nee, ik denk veel op Shaki dat nog wel meer voor. Ik denk dat ze Shaki leven willen zien. Nee, dank u. Ja, maar dat kennen allemaal. Maar ik ben geen vrouwtje. Nee, dat is jammer, hè? Dat scheelt wel een hoop, hoor. Ja, dat is wel een hoop, denk ik ook wel, ja. Met heel veel dingen. Ja. Neem zit in een iets te dikke 37-jarige man die op OnlyFans gaat zitten. Of zullen we echt mee heeft verzinnen? Want dat begin ik vandaag nog. Weet ik niet. Ik denk dat elke hobby moet beginnen met... Moest ik leuk vinden. Ja, ik ben er even wakker, ja. Ja, maar daar hebben ze ook gewoon van die vrouwen die verkopen hun zakken. Ja, maar mensen... Nee, ja, maar dan die gaan zakken mensen... verkopen? Nee, ja, nee. Maar of, Ja, maar die of mannen gewoon- die doen daar van alles met, hè. Dat is Of echt jullie- heel raar. Of jullie die echt vragen van, hey, stuur me eens foto's van die veut. Het is wel echt gewoon heel vettig. Maar dat is gewoon... Dat is een marktvuur, dat is echt Dat is alleen... eigenlijk een marktvuur. En Ja, dat de weet hoeven ik. dus gewoon nemers... die hoeven niet meer te werken. Die maken een paar foto's van hun veut. En die Klopt. sturen ze. En dan ben ze veilig. Pas. Ja, in welke fucking fucked up world leven we eigenlijk? En veel liggen Ja, hier dat te is echt grinden in waar, ja. Fortnite. Oh. Voor de views. Voor die Views, veerlu. Die kijken. 24. Jongens, we doen het allemaal voor rug, hè. Wacht, zak hier is een lu. Ik ruik het. Willen ze dat? Dat is wel intimiderend, toch? Oh, ik zie ze. Ja. Hört mij ook. Dat is altijd het vervelende. Hè. Oh, we zitten wel precies in die zone. Oh, dit is niet goed, Chuck. Ik wil er niet klaar voor. Of we hebben wel een... Hoe zitten ze wat? Mr. Poes. Oh, ik zie jou. Ik zie jou.
Heel zo. En het Vegeta. Ik raak er niks, man. Ik gewoon hier zitten. Oh, ja, rustig maar. Nou, het is ook een sport. Oh, dat is onze bot. Schrik me helemaal te pleuris. Hey, hier is een log. Oeh, gaat dat goed? Ja hoor. Kom, Jacques. Oh, ja. Ik word helemaal enthousiast. Hé, maar soms staat gewoon Engels, of niet? Oh. Wat wordt dit nu? Pak ze, Jacques. Wat gebeurt hier allemaal? Jacques, Rick, snapt ze ook wat gebeurde? Ja, ik ben aan het kijken. Het ging best goed. Het ging vrij snel allemaal. Het ging allemaal heel snel, inderdaad. Maar dat zit goed, Jacques. Dat zit goed. Ik kan ze voor. Ik kan ze mijn kaart nog pakken als ze wilt. Maar die heb ze al. Oeh. Heftig. Maar dat moest wel terug, ja. Even voor die beeldvorming. Rick, vorige potje wel voor derde. Serieus? Netjes. Ja. Dus dit zal tweede weer, denk ik. Of mag ik dat niet zeggen? Mag ze niks zeggen. 1 tegen 3. Die lopen allemaal boven dik. Nou, kom eens maar eens uit de storm. Ja. Heb 40 seconden dadelijk, hè? Om Rio te komen. Nou, ik heb ze niet meer goed. Ja? Wie gaat ze dat doen? Het gaat er doen. Kijk hem Oh, kijk hem gewoon! gewoon, man. Kijk hem gewoon. Hé, is Jack, joh! Hij is kapot. Oh, nee, zo. Shockie is helemaal gek. Jackie is helemaal van godloos, hé. Ja, man, what the fuck. 1 tegen... 1 tegen 2. Of het is 1 tegen 1. Dan ben je helemaal een spekkoper. Kijk hem aan. Nou, is de verdeling. Ah, dit Ai. is 2. Ah, jammer. Ah, niet slecht, Shop. En Luc, trouwens. Hey. Dat wou ik zeggen. Zeker weten, Jacques. Even naar de lobby. En even gedicht kijken. Netjes. Kijk eens even van de kant van de kant. Ja, damage is namelijk een team effort. Kills is gewoon geluk. Of ja, geluk. Het afmaken, laat ik zo zeggen. De vraag is waar ik vandaan kom. Ik zeg gewoon Eindhoven. Neem eens wit wat het is natuurlijk. Lotje, wat was er met Eindhoven? Met het stijl van House for Sale. Oh ja, House for Sale. Kent je dat, Luc? House for sale? House for Sale, dat is dat is best wel leuk eigenlijk, op NPO. Het programma waar ze gaan kijken op vinden, waar ze van die aparte hoezen zien staan. En dan gaan ze dat vooral halen. Ja? En de enige hoes staat ook zo'n, ja, zelfs zo'n hoes. Oh, dan denk ik dat ik wel weet welke hoes dat is. Ja, de Een wonen dit grote zoveel hoes. Louis. Die rode gevel. Het zijn grote hoes. Ja, maar in ene koers hebben ze heel veel van die hoezen die dan, zeg maar, voor een gedeelte beschermd zijn door monumentenrecht. De voorgevel bijvoorbeeld mogen ze niks aan doen. Of de achtergevel mogen ze niks aan doen. De rest mogen ze doen wat ze wil. Maar voor het straatbeeld moet dat hetzelfde blijven. Ja. Er zitten Oké. bepaalde stenen in die ze niet de roet mogen rammen of zo gaat. Ja. Oké. Maar in ene... Mm.
Maar ik heb laatst nog even op Wikipedia gekeken, want dat is natuurlijk de beste source van information die ze hebben kent. Ik gewoon eens zeggen. Ja, maar is wel wie is diep, ook eens hè? op... Deep dive, wie- joh. Ja, ik duik diep, joh. Maar ik duik diep. Ik deep dive. Maar ik vond... Wat ik daar los? 1300 lu wonen hier, dat vind ik veel. Dat had ik niet gedacht. Oh ja. Nee, alleen sect enig hoezen. Ja, dat zal gemiddeld 3 lu per hoes, denk ik. Zo gaat gemiddeld. Ja, maar nee, dat kent ook niet, Rick, want dit is echt een oud dorp. Qua leeft hij dan. Ja, ik weet niet. Ja, nou. nou, dan komt ze toch redelijk snel aan, hoor. Kunnen ze wel winst geleid? Ja, denk ik. Ja, ik vond dat veel. Ik vond Ja. dat echt veel. Maar ja, het zal best. Ik gewoon Wikipedia niet tegenspreken. Nee, Loester, als je me Ja, maar dat kan ook niet, hè. Als het daar staat, dan is het zo, hè. Dat weet ze. dan is het zo, joh. Want ik sta nog steeds bij die zangeres Lord. Dat Stan Marsh, Dad. Kent ze dit van South Park? Nee, dat zegt me even niks. Nee, kent ze dit, dat de aflevering tot de pap van Stan. Dat is dan eigenlijk Lord. Van South zangeres. Ja. Oh ja. Dat heeft ook heel lang erop gestangen, hè. Ja. Ja, dat was wel fantastisch, ja. Nee, ik heb al mezelf eens aangemaakt als bekende persoon hoe het enig hoe is. Er ook 2 jaar erop gestangen. Serieus? Ja. En weet je wat ik erbij gezet, hé? Nee? Dorpsgek. Hij 2 jaar erop gestangen voordat het straf gehold heeft. Oh, lachen. Ja, dat was nog net het enige wat normaal was, joh. Maar ik stink dus bijvoorbeeld ook naar Jan Smit, zeg maar. Daar heeft gewoon Pinkpop opgericht. En de ongerust Luc Franke, dorpsgek. Je hebt ook niet enig hoe of wat? Jan Smit is vlieg, zeker. Kijk. Dat is begonnen in Gelijn, hè, toen. Nee, is begonnen in Goezen. In Kana. Oh, dat heb ik nog niet geleerd. Oh, Er die zijn zit heel wel veel parachutes ziet, trouwens. Die gaan voor ons even helemaal naar de kloten shitten, jongens. Is, Oh, ik is heb er een zo'n gekkie binnen? zin in kills, hè. Daar zijn ze. West. Kom In de eraan. toons. West. Er is nog. Zijn down. Kom er geen go heer. Shit, ik heb geen links meer. Zie Storm Butler. Oh, dat is... Deze is low. Ik ga u halen. Hou hem kapot, neem eens een band. Ja. Oh. Oh shit, achter. Zo. Dikke lijf, man. En nu kunnen we ons Goeie, even op level het up. gemaak gaan looten. Level up. Level 21 doen, het gaat flink omhoog. Hoe je er weer weg? Oh, je drop. Shotgun. Ja. Dan zijn even geen keugels sparen hier. Nou, En hier ligt een big pot. hij is Dat wel wil de liefhebber. Gewoon de kleur weer zo. Bij de Shell. Wat ben ik aan het doen? Bij de Shell. Esso. Dank Sean. Ja, ik ben weer de SO, joh. Het gaat hartstikke goed hier. Zo, dan gaan we eens even in die struik zitten. Ja. Steeds sheetbubble. Ik heb een handig Sheet, gezien. en een sheetbubbel. Oh, man. Sheetbubble. Ja, dan moeten ze echt erin gaan duwen. Sheetbubbles. Weet je Zo het? jongens, hier knaffelt die eens even kapot met z'n allen.
Oh. Oh, Shaki. Sportkansen doen. Even looten nog weer. Ja, nou, oh, dat is een tempel. Daar. Ja, maar dat is alweer boost. Oh, dit. Ja, zo. Riet hem in de biering. Hoppa. Hey jongens, wie is de volgende collab? Hè? Dan kom ik ook met. Gewoon voor ons gaan drinken. Wie Luc. Ja, daar ben ik helemaal voor. Ja, nee, de moest wel blijven hydrateren, hè. Dat vind ik ook. Dat is een ding wat zeker is, of niet, Rick? Ja, dat deed Chucky te weinig, vind ik. Vind je wel? Er moest wel gehydrateerd blijven. Zeker dat ik met die warme mondje eraan kom. Klopt. Denk aan zichzelf. Water. Oh. Hoe beer van gemaakt werd. Het hoofdbestanddeel van beer, inderdaad. Ja. Ja, daar ben ik het kans mee eens. Meer water, water. Of in ieder geval drink het. Ja, Rick, best ook een beetje een beerdrinker? Nee, normaal whisky en zo, maar heel soms beer. Maar ik denk... Oeh, we kennen het goed met elkaar, van je, denk ik. Heb ze met Luc? Nou, ik ben geen whiskydrinker. Ik ben... het leek op whisky, maar hallo. Het leek op whisky, maar het is geen whisky. Oké, wat is dat dan? Bourbon. Oh ja, Ik vind bourbon... ik pak een lange auto. Ik ga wel achter gaan. dat is goed, is ook prima. Oh, hier zitten nog barrels, hè, jongens. Ik moet even keugelen, ik heb nog steeds geen keugel. Oh, Dat is wel belangrijk, eigenlijk. ja, dat zeggen ze, ja. Hier is een ammo-box, hier boete. Als ze weet wie hoe het komt. Ja. Nice. En dan... Oh, we doen even dit nog de gaat van. Twee auto's. Wat is mijn auto weer? Oh, daar. Altijd. Nou, ik ben wel eens in het echte leven mijn auto kwijt geweest. Toen, ja, het is eigenlijk niet goed voor YouTube, maar toen heb ik een bolletje op. En toen ben ik heen gereden. En toen wist ik niet meer waar ik mijn auto neergezet heb. Toen ben ik met 2 dagen kwijt geweest. Oh shit. Oh, ik dacht dat het een hoes was, maar dat is een Maar nieuwe. gelukkig gewoon voor in een klein... Rick, daar is nog een ammo-kist, hè. Ik zie Hoe ze is ze daar? op die bank. Oh ja. Ah, dank je. Maar gelukkig gewoon voor in een klein dorp. En was even zangers wel op mijn auto voor. Oh, hier. Ja, maar dat was too short. Ze zeggen... ja, dat sowieso. Ik hoor dat ik dat eigen kent. Maar... Wat er op Pokémon gebeuren? Oh, ja. Wat heb Suda betaald? Wat heb Suda niet gegeven, Luc? Oh, wacht. 170. 174. Oh, Oh, wacht, dit gaat voor eens even steuren. Wat vond die vrouw? Die weet het nog helemaal niet. Heel goed. Oh, hoe zijn ze nu Er is vechten? nog. Nee. Oh. Ik moet kort erbij, want ik heb niks voor wie daar. Jongens, cover me, Oh, hè. die is zo. Maar dit is geen rank, hè? Het is veel belangrijker als het niet rankt. Ho, ho, ho! Ja, boeien. We zijn echt goed bezig. Daar, Brien, piek, hup, pats. Oh, nou, alles in de kloten. Hoe Jesus is Christ, dit wordt wel echt goed, hoor. Oh, daar is nog een speerling. Ook dood. Jongens, jongens, jongens. Hé, maar even serieus. Dit wordt clipwaardig, hoor. 100%. Represent. Oh, daar is nog een. Oeh. Ik ga gewoon hier.
Oh. Nee. Nee, dat werkt niet, dat weet ik. Denk of we even omwisselen. Zeker weten. Last man first. Jongens, wat een loot. We moeten wel een klein beetje rekening houden met de storm, hè, want... Wat? Is dit een... Oh. Luiten? Oh. Ik val op, sorry. Maakt niet goed, man. Zo. Dat de ganse zooi naar de klokken gaat. Nee, dat is goed. Ik heb er met z'n allen. Nee, we gaan hier 2 auto's. Nee, Jacques, andere auto. Hij is vol. Ja, oké, dan pak ik deze auto, dan pak ik hem. 2 auto's is veel ruiger. Dat is wel klopt. Zwarte witte film ook weer, met alles schijnt om benzine eigenlijk, in principe. Mad Max? Ja, Mad Max, heb je dat nu niet gezien? De nieuwste? Nee, Furiosa. Ja. Nee, heb je niet gezien. Ja, dat is wel echt Maar ik cool. wil... er zijn jullie op het werk. Furus. Ja. Rustig, ik snap je goed. Ik sta ook goed. I guess. De berg tegenover ons. Hoppa, op de fles. Hij neemt ze een sniper? Ja. Toevallig. Kent ze Alleen- missen? Wat een sniper. En graag zo niks, jong. Gooi maar neer. Maar volgens mij zijn ze weg. Maar, ja, ze weg. Maar ik moet in een boog zitten, zo ver weg is het. Ik moet in een boog scheten zitten. Ja, maar zo ver zijn ze. Ik sta echt heel kut. Oh, ik ben nog dood. Oh Maar dat is nee. dood. Achter ons, achter ik. Oh, dankjewel, Luc. Maar de red zo makkelijk. Kom je achter, Jackie? Dankjewel. Laat maar komen. Oh, de camper, jong. Goeie, oh jammer. Goeiedag zeg. Oh, die wordt ook iets sterker. Oh, die wordt ook iets sterker dan gewoon. Wat heb je die speerlingen bezig? Nee, denk je nog niet. Ik knip er eens, poef poef, en dan is weg. Oh. Welke heb dan? De Iron Man of de andere? Voor de baasjes. Ik ga even drinken. Nee, maar die zitten ook binnen niet meer, toch? Ik weet niet. Bosses, zijn er nog echt bosses? Ik weet niet. Shaki. Shaki. Ja, maar niet goed. Ik ben gewoon aan het zingen. Ungeduldig? Nee, ik ben niet ungeduldig. Nee hoor. Is gewoon, dat je zegt van, is er weer vol. Ik ga even de bordjes pakken, jongens. Want, mijn vrouw heeft ze even niks gemaakt natuurlijk. Eén moment. Ik zeg, bijvoorbeeld, like. En dus was vogel en vooral achterop comment en subscribe.
Do your worst. Wat is er allemaal te zeggen? Ja, ik heb een sigaret in de mond. Dat, Oh, wacht. Hoe moet Ferrari, jongens? Wat is ja, de weet ik eigenlijk ook niet. Zo'n shit. Hey. Dutch van der Linden, dat is een referentie naar Red Dead Redemption 2. Ik vind deze man nu al leuk. Dutch van der Linden. Is dat niet gewoon... weet de bekende Nederlander van der Linden? Albert. Albert, Colbert. Oh, daar zing je al niet. Nee, is goed. Wat is dat? Oh, dit is een opbreuk. Maar Dutch Dat is van der heel Linden leuk, jongens. is een karakter uit Red Dead Redemption 2. En Red Dead Redemption 2 is... Ja, dat is wel een van de beste games die ooit gemaakt is. Misschien een goed spel te zijn, hè? Ja. Ja, het is Ja, heel erg. Je kunt... Je shit ze met de raket. ja, gewoon schieten, jong. Van alle kanten dan met de bal. Schiet ze allemaal naar hiernamaal. Dat is alleen veel te vliegen, de raket. Wow. Ik zit hier ook, hè. Rustig. Oh, is dat zo? Hier zijn er. Ik heb een... Oh. Wat zeg ik dan? Oh. Maak er het leuks van. Nou, goed. Kijk. Maar we zitten er helemaal kut. Ja. Ik wil eigenlijk hier. Zo snel mogelijk. Ken dat? Goed Ons in de idee. marker. Ja. Ja, is goed. Oh. Oh ja, spring er weer. Kutzooi. En nu kom ik niet meer erop. Godverdomme. Wacht even. Nee, alle. Ik ben er al binnen. Ja, ja. Kom eraan. Kom eraan. No worries. Ach, kut. Deze ook weer... dat aangrijpen, ja. Ja, ja, is er ook een zeesje daar. Ja. Rick, kom eens even onder. Hier. Bouwzetter. Hoe is het jong? Ja, dekkenbal. Oké, ja. Wil je hem vast? 1, 2, 3, 4. Daar had hem toch? Was ze bij werken, Luc, of niet? Nee, gek. Doe al? Hier is Amos. Ja. Oh, wacht, ze zijn inderdaad nu. Waarom? Of niet? Oh, daar. Oh, dat is helemaal flying. Kijk. Dat is Wat weg. is dat? Dat is Oh, weg. wat is dat? Jesus. Dat is ook gewoon luxe Wat zeggen. afgaan, jong. Nou, dat werkt niet. Is ze er achteraan? Ja, de vindt ze er niet, denk ik. Wel? Ja, hebben we door weapon rebirth? Nee, we kunnen beter gaan looten. Ik weet niet hoe dit werkt. Oh, waar is er doorgegaan? Hier, zit daar even de marker. Ik heb er altijd terugkomen. Nee, hier is er doorgegaan. Precies, hier precies hier. Hier. Kom degene dan hier. Oh, oh. Boven op de berg, ver weg.
Ik weet het niet. Ik ga eens even kijken. 49. Ja, ik zal. Wat is er? Precies een Ah, helemaal door. 69. Als je vaak 70. in de SSG neemt. Heb je geraakt? Je hebt zijn sniper of wat? Nee, mammoetpistol. 69 en 70. Dat is flink bang gemaakt. En hoe gaat de weg, joh? Hij hult niet op, hè? Hij helpt niet op, jong. Oké. Hij wil dood. Lief, hier even hier, ik ga naar weer. 33, 33. Oké. Ja. Nee, ik ga omhoog, Lief, hier? Ja. Als je dood is, kom ik die halen. Dat is goed. Ik ga me even zelf hier. Kijk, ik ga hem halen. Oh. Dat was niet. Hou echt fris van al. Oh, ik leid hem af, ja? Het is niet. Hij steekt nog tot te springen. Hij loopt nu meer naar het noorden. I know, I see him. Hier weg. Oeh, dat is wit. Voor de hele voeten. Maar Ja, dat gebeurt. wacht Nou, wel. hij is niet af, maar hij is wel weg. Oké. Zakkie, wat is zo eigenlijk? Hoi. Kom nog met dat ding omhoog. Ken dat? Boven op het dak is zo'n ding, toch? Zo'n kabelbaan. Een kabelbeen. Yes, een kabelbeen. Oeh, heftig. Kom er ook aan. Ja. Luc, wat zei ze de vorige keer over Edge? Wat was dat nu? Ja, weet ik veel. Ja. Ja. Nee, ik wou het denken, want ik ken maar één soort Edge, maar du bedoelde ze een ander soort Edge. Wat, dat moet ik eerst weten, was Tudor van Dings. Ja, Dan kan ik zeggen wat ik ervan denk. Ja, ik heet de 18 plus Edge, zeg maar. En toen zei Ik ook. Oh. Oh. Ja, ik ook, ja. Nee, oké, dus altijd toch op één lijn. Ja, 100%. Hey, jongens. Jacques, wie komt er nu op die kabelbaan? Dus... Oh shit, Jacques op. Er worden we geschot, hè? Ja, natuurlijk. Helemaal mooi. Kom klaar. Mick verwachten ze niet, hoor. Waar zijn ze? Weet ik niet. Nog niet. Oh, wacht. Ik zie hem. Ik zie hem ook. Door die zon. Sintja. Ben erbij. Oh, damn. Oh, lekkere sniper. Pak ze daar. Hier, dan mag ze deze. Pak je de rocket ding. Vind je leuk, toch? Ja. Wacht, hè. Luc, hoe komen ze vandaan? Oh, daar had ik ze in. Kijk, Hij is heel low. Schitterend kapot. Bam, 189 damage. Oh, achter ons ook, Jacques. Oh, 348, boven. 348. Ja. Ja. 90. Ik wil dat huis knappen hier. Goeie. Netjes, jongens. Team effort, hè. Hey, boys. Ja, dit is wat tegen 5-jarigen, jong. Dat bijna doet. Die heb ik het liefste. Daar viel ze niks van met shit. Nee, daar valt ze niks van. Ja, niet zeker, Jacques. Oh. Ja, dat ging nog goed. Ja, dat is wel. Dat is fijn. Even dit huisje checken hier. Huisje? Wat is dit voor een ding?
Oh, ik heb er wel Hey, jongens, als je kuikens wil kieken, voor 7 dagen heb ik kuikens. Kukus? Ja, jong. Dat is mooi. Kuken. Dat is mooi. Geen chicks, hè, gewoon echte kuikens. Ja. Ja, niet dat zie je daar komt stuk in de kloten. Hé, hoe zijn die? Waar zijn die wieven? Gewoon eens even kijken. Oeh, dat wordt ook short. Ja. Dat ben ik. Dat is allemaal heftig. Nee, dat best niet. Ja, ik gooi je 2 termieten. Ik moest je kwijt. Termieten? Termieten Ja. noemen. Fred is die ganse krom op. Termites. Kijk eens hier, ga een stadje. En dan kunnen we gewoon helemaal leeg roven. Ja, dat ga ik wel zeker doen. Oh, ik ben dood. Kut! Wie zou dat dan? Ik ben hem leeg geflikkerd hier. Oh shit. Laat maar liggen, Jacques. Is toen al een Jacques of niet? Ja, hij is er al. Oké. Laat maar liggen, het is Laat maar goed. liggen. Oh ja, kijk. Zo, dan gaan we eens even kijken. Nee, niks. Ik heb shield. Oh, Kijk. dat zit je. Ja, ik weet het. Hotsa! En ik ben weer boven. Oh, ik val weer omleeg. Ik krijg nu de pleuris. Ik ben ook gevallen. Oh, hè? Geen damage. Oh, geen geluk. Oh, gelukkig. Nou, ik We ga daar moeten toch een weer. beetje richting, Ja, we moeten richting hier. richting het dat is- rondje. Dat is nog een touwrik. Ik zie hem. Dat pakt wel. Wauw. Oh, die werd geshot, hè. Ja, dat hoor ik, sorry. Achter me geen master is geshot, hè. Was u dat? Oh ja, oh! Jezus Christus, man. Maak je kijk. Ik hoor een Defcon 1 alert. Kom gewoon de tunnel in. Oh, Hier zo de Maastunnel in. wat zei ze? Heftig. De Maastunnel. Oh, de Maastunnel. Toch Heb je wel? ook op de boom gelopen van het Lilianenkanaal, of niet? Nee, ik niet. Ik kom naar de boete in de koezen. Dat verklaart echt heel veel. Is er nog een soort inteelt dan, of niet? 100%. Want die ouders zijn ook die... die pap is ook die brood, toch? Nee, neem je de bron, maar wat ben ik stief van? Oh. Ah ja. Maar verlieken we al op elkaar, dat is wel leuk. Heb je die, kent je die familie in Amerika die zo gewoon echt zwaar inteelt is? Oh ja. Die kennen niet eens kallen en zo, hè? Dit is een blafje in een hondje. Ja. Ja. Ik vind hem dat net wie, maar goed. Dat is ook niet gewoon stil, maar mijn doet. Is hij daar? Ook toch veel slechts van. Nee, ik wou net zeggen. Nee, ook een leukste. Ja, jongens. Ja, het het zakt echt enorm, maar mijn doet. Oei. Wat is dat voor een autoregel of zo? Ja. Oeh, nu moeten we echt pleten. Oh, kut, wat de andere kant op. De andere kant.
Oh, dit is niet zoiets. Film het. Oh, nee. Ik moet wel even mijn wapens goed zetten, want hier ben je een beetje gauw iets van. Ja. Nu ben ik neer te stoppen. Kijk. Zet kijken Is of dat ik nog het geen zien. zoon? Ja, gedeeltelijk. Oh, wacht, ik heb een lama gezien. Wat is met die lama's dan? Ja, er zit dikke loot in. Oh, lachen. Zo'n piñata of wat? Wat? Zo'n piñata. Piñata. Ai, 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 caramba. Oh. Kijk niet goed. Want die heb je ook nodig. Daar. Zeg het toch? Ja, dat is de clue. Dan ik ga wel weer level up volgens mij. Met al die dingen. Ding, ding zeggen we dan. Hè. Nee, oké. Heb je er... Ik denk het ook, We joh. Oh, ik moeten heb het de niet storm, gewoon jongens. Andere kant op. bagatelliseren, hoor. Andere kant op de storm. Oh, dat wordt gereboot. Ondergens. Oh, dat moet ik wel even doen trouwens, hoor. Ja. Ik weet het. Ja, ze vergeten. Ja. Nou, heel slecht zijn we niet, maar... Weet je wat het is? We zijn niet heel slecht, maar we zijn ook niet heel goed of zo. We kunnen wel normaal nadenken. Oh, dan moeten we ook nog... Ja, we zitten best prima. Nou, dan moeten we eigenlijk nog boven zo naar de berg. Moeten we gewoon zo snel mogelijk doen. Daar woont de moordenaar. Zijn naam is Patrick Kluivert. En hij rijdt een beetje raar. Ja, weet ik veel. Patrick Kluivert heeft toch eens even doodgekregen of zo. Ja, de wagen met inderdaad, ja. Ja. Weet je wat ze bij ons zeiden? Dat vond ik altijd super raar, jong. Als ze gingen poepen, zeiden ze gewoon even Kluivert doet de selectie zitten. Hebben ze dat hier ook gezegd? Ja. Oh, wie? In het begin snapte ik er helemaal niks van. Oh, ik zit ze. Ze zitten er precies boven waar we weer willen. Maar dan gaan we weer even hier zitten. Hier zo, achter dit berg. Hier zo. Ja. Ja, hier. Nee, Rick, die kleinkamerhumor heb ik misschien... Ik ben nu 37? 24 jaar metgemaakt. Oh ja, dat is wel ook echt lang geleden, wel echt klein. Ja. Kleinkamerhumor is de beste humor dat er is. Die hebben ze die shampoo flash pissen. Dat is... Beter dan dat wilde niet. Hoe zijn zij nou? Weet je niet, maar we zitten goed qua... Allee. Het is ook wel een punt. Links zijn we wel vulnerable. Wat is links taggers gaat? Ja, Oh ja. Zeker weten. ze zijn al weg. En daar komt naar dat punt waar Chucky tag. Oh, dat nu. Oh, wacht. Een beide tank. En nemen ze een kneecapper. Ze zitten boven op de berg nog, volgens mij. Op 21. Ik weet het. Ik zie het zo. Oké. 77. Oh, wacht, dat is helemaal... Oh, die is het staan. Nog een keer 77. Nok. Ja, die gaan achter de berg wacht, zitten. oh. Oh, kut. Dat is te ver. 15. Oh shit, hij had ook een sniper. Ja, ik zit niet kut. Ja, daar raak ik hem meer. Op de berg van leven.
Nee, ik weet het. Oh, wacht. Oh, we zitten in onze achterweg of wat? Wallah. We zitten op wat de is doei. Dit ze de shit zijn buik. En dikke headshot. Oké. Ik ga niet hem leeg. Jacques gaat gewoon met dich. Ik ben de bunker Hoppa, ingegaan. weer een. Ik overleef al. Twee doodgeschoten op de berg op 298. Doodgeschoten? Jazeker, man. 2. Oeh, nu ben ik stop niet ik. meer in de berg. Komt de Nu moet derde, ik joh. terug naar boven. Ik ga gewoon rennen. Ja, die zit vergoord. Oh, daar is Als ze. je meer hier... Ja, hier ga ik zitten. Shit, er is een. Onder de grond gegangen. Zit je onder de grond? Nee. Nee, ik ben niet. Achter de Jackie, paarse marker. er was eentje omlaag gegaan. Oh ja. Ja. En ook? Oh. Oh, wat zie je? Kevin. Dood? Ja, Nice, headshot. Rick. Nice. Dank u. Oké, nu moeten we even zorgen dat we uit het gevecht blijven. Gunst. Zoveel Ja, mogelijk je uit zit het gevecht blijven. Ja. Hey, Kom die- hier, die- die- deze steen. Moeten echt samen zitten, ja. Wat is dat? Oh ja, dit is beter. Nee, dat moest helemaal niet, Jacques. Dit gaat dus de winst kosten. Jackie. Oh, dat was. 2 tegen 2 en dan hebben we een bot. Oh shit, we moeten daar wel de Pieter W op. Ze zijn boven. Oh, daar, pas op, sniper. Kom aan, rennen. Sniper op. Oh, we gaan even. Ja. Oh, ik ben dood. Nee! Oh! Ik ga een sniper. Ik ben beter met de sniper. Ik wou niet dat ik bij met het geweer met de ochtend. Netjes, Ja, met jongens. snipers scoren BF ze niks aan, hè? Ja, ik ga de striker burst of zo, maar dat is ook van Colby niet zo chill, vind ik. Ik moet ook even Zo naar de terug. wc. Oké. Ik heb er een knipje voor. Be right back. Tot zo. Doei! Hallo poppers. Hallo. Oh.
Dat is niet goed. Wat doe ik? Ach, is toch mooi? Ja, kan ik het nu verrotten? Jawel, dan moest ik gewoon naar een YouTube kanaal gaan. Ja, dan... Wacht. Ik ga even naar het dienen dan. Het is wel echt makkelijker met 2 monitors, maar... Ja, joh. Het is best wel echt live, hoor. Yo! Werken op een zondag ook kut. Weet je wat ik denk wat Dutch van der Linden is? Ik denk dat het Ralf is. Oeh, dat... Nee, ik vind daar nu in interview. Oh, het zelf ook abonnees. Oké. Lekkere stream Jackson. Zo. Ja, bij mij wordt er iets meer traffic. Ik weet niet wat er met moet, maar... Ik doe een dikker, ja, ik vind het lekker. Ja, tuurlijk. Jacques, wat deed ik het? Nee. Daarom ben ik ook eerder live gegaan. Ik denk, hey. Samen live, mooi toch? Schitterend. Zo, Zo! dat veel beter. Rotsen, flotsen, knotsen, botsen, rotsen, potsen, knotsen, klotsen. Dat dacht ik. Hey. Maar ik denk dat ik weet gewoon of we niks winnen. En wat wou ze zeggen? Rick heeft geen wet aan. Wacht even, wie moet ik dat doen? Oh, ik heb hier een met een Jongens. zwarte horen. Ik heb Outlaw Midas, Joss en Cassidy Quinn. Oh. Je hebt wel gepits aan dit matchje. Ja, dit keur ik wel beter. Ja, toch? Nee, het goed hè, maar... Ja, oké, maar wacht, heb ik hier nog een... Dat is een teacup of wat is dit? Het is ook een beetje wit. Ja, wacht. Wit wapen, hè. Paraplu, witte paraplu, kennen? Ja, dat kent zeker. Als ze maar wilt. Ja, weet ik. Wacht even, wie kent ze? Wat is het? The Food? Nee. Wat is dit? Nou, ik denk dat dit al een goed begin is. Beter ja, dan dit keer niet. beter dan dit wordt het niet. Nee, dan zeg ik ready. Nou, lief, een goed idee. Rick wilt het nu om in een live uitzending te zien. Nou, ik vind het eigenlijk best wel spannend. Dat is het staat gewoon voor eeuwig op het interwebs, hè. Ja. Ja. Heftig. Daarom is het ook maar goed dat mijn vrouw niet ik. Snap ik. Wat is die vrouw eigenlijk aan het doen? Die wil mij gelijk net met te snappen. Ja, ik weet niet. Oh, ze beweegt wel nog. Kijk ze op de webcam of oké? Ze is niet aan het slapen. Het beweegt nog. Zet ze biedig. Nee, achter me. We hebben een heel raar hoes. Oké. Want? Ik woon in een oude boerderie.
Ja. En ik heb heel veel... Iedere kamer heeft een trapje. Naar boven, naar omlaag. Oh ja. Maar de woonkamer en mijn computerkamer is één kamer. Oh ja, dat is wel Helaas. leuk. Dat is wel gezellig. Oh, ik wou Ja. net zeggen, dat is wel gezellig. Ja, dat is heel gezellig. Ja, laat vertellen houden dat het heel gezellig is. Geen heel gezellig zin, laat ik zo Ja, zeggen. dat is waar. Ja, ja. Daar heb ze ook weer gelijk in. Maar ik vind wel dat Rick nu even in een marker moet zitten. We gaan verder. Wie moet er, welke knipje is dat? Oh, wacht. Moest je Jacques vragen. Place maken. Ja, ik snap het. Ik heb hem. We gaan... hier. Oeh, heftig. 1000 meter springen troot. Ja, 1000 meter gaan we niet halen. Ja, dat is een Noem. flink stuk, maar dat komt goed. In a galaxy far, far away. Weet ik de Wheel of Time vandaag, toevallig. De wat? De Wheel of Time. Nee, de Wheel of Time ken ik niet. Maar de mooiste gaat over kwijt. Nee, goed, nee. Nee, we hebben wel benieuwd misschien dat even zwaar kijken en dan... Nee. Series Wel, ben ik echt... ik kijk echt Nee? weinig series nog. Er zijn nog veel slechte. Pokémon? Ja, probeer ik een beetje... Nee, maar de beste series zijn toch geweest? Breaking Bad, Game of Thrones, The Wire. Ik vond Breaking Bad echt kut. Persoonlijk. Maar ik Dan wilde moet Rick volgens mij gaan zeggen dat het Breaking Bad niet leuk vond, toch? Dat heb je goed gehoord. Ja. Ja. Nou, Zal, ja, ik vind... zal ik maar gaan? Nee, Game of Thrones vind ik vond ik wel leuk. Ja. Ja, maar zat die doet ook meer ik van kan de... keer lekker met de tweeën over een serie kallen. Dan houd ik me te voeten. God, Jesus Christ, man. Breaking Bad en Game of Thrones zijn twee van de beste series ooit gemaakt, man. Ja, succes ermee. Oh, dat is Second Enemies, dat is dinges. Dat is dat zit niet op Gemert! Die pak van het toch? Ja. Ken voor Ja, door. die- Kom maar, Ja, die Gemers. kom maar. We gaan ze pakken. We gaan ze pakken. Spuis, jongen. Maar dan komt ze zwaarboete heen goezen. Nee. Maar hebben we thermite nodig? Jazeker. Ik ook hoor. Eén baas, man. Ja, laat hem gewoon. Hotsa. Oh. Wurm hier. Oh shit, er komt nog meer. Oh, dat is heel fijn of wat? Oh, Jazeker. wacht hè. Oké. Hostile. Waar zit hij? Daar. Nou. Oh, dikke Hey. sniper. Hé, dat is wel leuk zo wat erbij. Maakt het minder saai soms. Ja, Ja, zeker. nee mis hè. Shotgun. Oh, dat we nog geschoten. Maar we hebben nu wel echt een hele dikke auto, hè. Kunnen ze dat pakken of wat? Ja, Oh, zeker. lachen. Moet gewoon achterin, denk ik.
Of moeten we even laten maken? Oh, Ria even tankstation jongens. Dat is best een duur. Zullen we dat doen, Rick? Oh, dat is wel een goed idee. Hij is wel niet heel snel, maar je kunt hem wel aanwinnen, beer. Dat is waar. Dat is een beetje wie ik vries, zeg maar. Hij is weet wel groot, of wat zei ze? Nee? Maar hij kunt wel aan. Ja. Och jongen, nu zijn toch. Dat is toch maar niet zo belangrijk. Dus jongens, als ze niet meer om die zelf gaan slakken, dan kan ze er nooit meer om lachen. Dat dacht ik. Hier daar, die kan niet goed naar hier. Zijn ze? Wow. En weg. Oh. Dit is wel eigenlijk een tanker. Je steeds wel te zweven, Chucky, zie je dat? Ja, wie denkt niet zien, wie weet niet. Nee, zit er binnen. Oh, we hebben zweven, echt op de 20 centimeter boven de grond. Ja. Ja, achterin bedoel ik. Ik ga ook even wisselen. Rick, pak de controle voor deze, pak ik controle voor hem. Zeker. Even de tank verlaten voor straks. Dat is een goed idee. Oh, daar is hij immers. Hallo. Hij is dood. Riemplat! Riemplat! Want hij bent 3, maar oh, dat is. Oh, dat is het toch. Wat een legendary weapon. Ja, maar dat heb ik al. Lekker. Oh, dat is al. Oh, wacht, er wordt geschoten. Ja, nou ja. Oh, daar hier Kijk, bij de poort. 10 kogel heb ik erin zitten. Chucky, schiet hem af. Ah, ik kom ook wel mee dan. Netjes. Kom, hou kapot. Ik heb sniperkugel nodig, ik heb er maar 2. Wat zit dat? Die ganse rood? Die heb ik gewoon niet. Oh, even kijken, dan ga ik even door naar het. Die heb ik niet voor jou. Dan zoek ik ze even wat. Ja, is goed. Eén moment. Je moet wel even de tank met nummer niet. Ja, ik ga dat zo weer halen. Ik ga dat zo weer halen. Hij ziet ook alles, hè, dat Jan. Ja. Nee, nog steeds geen keuze. Ja, Yes, herinner. let's go. Maar ja, dat wordt geschoten. Dat gaan we zeker her. Ja, tuurlijk. Zaterdagavond, kom. Ja! Heur ik tegen. Kom nu maar hoor. Ik kan alleen geen zin. Oi. Ja, nog een. Hoppa, goed gereden. Jacques, dit ze doen? Oh nee, Jacques ook. Moeten we eigenlijk even naar de tankstation? Ja. Hoe is dat? Hoe zit het ver? Hier, maar dat is leeg. Ja. Vandaag nog eens Kenchak, dankjewel. Zo is het ook. Vooral goed is met de Limetri hier. Ja, dat is een tankstation voor ons. Ja, nee.
Nee. Nee. Ik heb hem wel even looten. Gewoon Goed idee. doen. Oi, oi, oi. Ja. Ja. Het is überhaupt keugel. Ja, ik ben nog steeds keuken natuurlijk ook, ja. Die boven wil ik wel een... ook een drill. Ik heb een sniper. Ik heb een paardse. Ik wil de sniper, dank u. Tussen die keuken. Ik heb 6 keugels. Oh, ik heb 2. Ik heb het hebben aan. Maar geen keuken liever. Ik ga even kijken. Kom met de gaat. Daar wel een beetje Niks, richting niks. Ik denk dat het verbeterd wordt met dat tankje weg en rijden. Ja. En dan nog, weet ik wel hoor. Ja, tank stond toch? Ja, maar de tank is soms leeg. Wie ziet ze dat? Ja, er is een, ja, en er zit geen doorheen. Oeh, dat ken wel. Iedereen erin? Nee. Is de tank nu al leeg? Godverdomme. Nou, ik heb er even hier, maar... Is er leeg? Oh shit. Ja, er zit geen zaf meer in. Hier ze liggen keuken, maar we kunnen die met z'n allen krijgen. Ik ken dat niet. Want ze met z'n allen de vulling staan en allemaal opmaken. Juist. Rick, kom eens hier. Ja. Dan moest ik wel even die minis pakken niet. Oh ja, inderdaad. Wacht, ik gooi deze hier neer. Hoppa. En dan pak ze zich dan nog deze. Best een goede kerel, jong. Ja, ik weet het. Beter dan die begrepen. Krijg dat... Gemert. Oh, geen wel. We hebben dat ook gehoord. Ja. Ah, kom Zit hier, die we onder de grond hier, of zijn die? Nee, we gaan die gewoon pakken. Zitten die dan? Ja, hebben ze ook. Maar ja, wat willen we weer? Ik heb 6 keugelen in mijn geweer. Ik heb er ondertussen Ja. 14. Oh! Heftig. Ah ja. Even kijken, ik moet eens even. Ik moet eens even kijken hier. Oeh, dit is ook niet goed. Dit is niet goed. Nergens is goed. Ja, dit zit allemaal door. Ik wil eigenlijk door, hè. Ga ik doen. Maar door, ja. Oké, kom maar, ik geef die dekking. Die hebben we ook echt nodig. Want ik heb niks Oh, qua dat keugel. gaat om naar de dam of zo. Oh, 90, pas op. Ik heb nog niet. Oeh, dat ga ik wisselen. Is het de 24 keugel in? Netjes. Hoe doe ik het van? Ik heb het niet. Ik ga ook man. Ja, ik kom echt. Ik ben ondergronds. Oké. Ja, kut, ik heb er niks aan, man. Oh, keugel. Yes, thank you. 54 keugel. Even kijken. Even kijken. Dat is een auto, die ga ik wel even heel goed pakken voor de storm door is.
Red ik dat? Red ik dat? Ja hoor. Zeker. Ja, kom maar in de auto. Iedereen erin? Ja. Schiet ze door de klote, Rick! Sneem in zijn pants! Hoe is het? Als hem even stil is, dan kan ik even met met de snipers. Oh. Nee, doe maar door, ga maar door. Is te goed. Hier liggen wel echt loot. Iedereen. Ja, mooi. Geef ik zo'n pionnetje op de kop, hoe is dat pionnetje? Ja, hoe wil het eigenlijk hier? Kieken. Ja. Ja? Het is wel leuk dat het cirkel gaat. Kijk eens hier, jongen, die hebben leuk. Godverdomme. Ik wil hier dit bovenop is. Of niet? Kom Perfect. maar. Dat is Zo, even goed. even dingen regelen. Even goed kunnen horen hoe ze zitten. Eigenlijk heb ik hele goede loot. Ik heb alleen heel weinig keugel. Oh, daar. Kijk daar. Wat is dat? Dat zijn allemaal die augurken. Oh, Ik de radio. 3 augurken, dat is wel echt oh lachen. daar. Boah, dat is... Moet ook echt kieken, jong. Dat richtige spotheid is al sowieso een prestatie. Tag Oh even. shit, mijn kegels zijn op, man. Wat moet ik doen? Taggen? Ja, hoe is de zin? Ongeveer. Ja. Ja. Achter ons op vlakken. Kut. Oh! Ah shit, ja, ik ben al laatst vergeten te kieken naar de andere kant. En dan pakken ze zich in de kont. Ja, helaas. Ja. Nee. Ik hoor alleen maar op die augurken shit. Die bedoel... Maar die waren zo weet ver het. dat ze gewoon 10 weet- centimeter erboven moest zitten. Ja, boete erop. Ja, Ik ga even volgens mij even kijken. man. Ik heb 1100 damage gedaan, Geer. Ja, ik ben al in de lobby. Oké, is dan weer onderweg. Oh, netjes. Netjes. Nou, ga even nog een blikje geluk halen. Godverdomme, jongens. Hé, maar wel al level 73, Shaggy. Ja, ik heb die weer niet al. In ieder geval, ik ga er nu mee stoppen. Ja, ik ben helemaal verdig. Jongens, het was me een genoegen. Nogmaals, maar ik kap er nu met. Wat hebben we nu zaterdag, hè? Gaan ze stoppen? Ja. Woensdag nu een filmpje, vrijdag een nieuwe short, zaterdag zien we er weer. Ga je stoppen met streamen of ga je stoppen met gamen? Beide. Ja. Is goed. Wel gezellig. Slaap lekker Ja. alvast. Jongens, het was me een genoegen. En de groente. Adie. Hoi hoi. Hoi. Oh ja, ik word de spectator volgens mij. Ik ben nu naar de lobby gegaan. Even kijken. Wil er nog eentje dood of niet? Dan gaan we wel rijden hè?
Spanning. Wie deed? Wie moet dat? Kan ik dat doen? Ah. Maar ik pak even gaan drinken en dan beginnen we goed. Zo, ben ik weer. Wat is die? Oh, waar heb ze Lee in de chat of wat? Oh, zo. Wat is Luc snel weg? Ik zeg, wat was Luc snel weg? Zo. Oh, dan moest je wachten, zo wel. Oh, serieus? Oh ja. Ah, oké, alweer. Ja. Ja. Dat kastje naar de muur. Ja.
Oh. Oh, zo. Hoeveel abonnees zijn ze alweer? Nou, best netjes. Ja, ik vond die shows echt wel veel bekeken. Hè. Ik ben de hoofdstuk natuurlijk geen geld in zullen met te verdienen, maar misschien kent ze uiteindelijk. Ja, met Chris, ja, dat ook. Maar de Chris misschien uiteindelijk ook wel, dat ze bijvoorbeeld iemand zich gaat toestuurt. Van maak deze packs eens op, of weet ik veel, of Frank dit eens doen, weet ik het. Dat is ook wel leuk, hè. Ja. Ja. Nou ja, zo begint ze, hè. Top. Ja, natuurlijk logisch. Hier was ze deze dingen. Deze. Oh, goeie. Nou ja. Op favoriete die dozen. Goeie. Zo, we maar verder wat. Als er wat voor zo lang zitten. Is dat? Is dat een spel? Is dat een... Oh. Nee, oké. Browser game. Ja. Ja. En is het 3D of 2D? Ja. Als nu het kieken. Oh, wacht, die was gelopen. Waar zijn ze? Zie je ze nog niet?
Ja, ze zitten met vechten, dus dat pakt wel zo niet. Ja, wat is pak als ze zwak zijn? Goeie. Is hè? Die anderen komen ook zo. Pa. Oh. Lekker. Kom erin. Pas op dat het stoned is. Oh. Wat? Epic chill? Nee, heb ik zeker weet. Ik ben daar niet zo goed in het nee, ik ben daar niet zo goed in het rechten met de PlayStation. Oh, dat is qua nee, dat is zo. Ja, dat hoort maar niet. Doe voor niet meteen. Nee, dat klopt. Ja, oh ja, inderdaad. Goeie. Ja, Jacques, ik hou ook de pin erin. Morgen werken. Is goed, hoe moet ik Vermoord. Ja, ik ken het concept. Moet ik dat niet doen? Ja, hoe is Lucas als je hem nodig hebt? Wat moet ik doen? Wat? Ik ga even kijken. Skip ahead. Wat moet ik doen? Oké, hier bent je. Ja, wat moet ik doen? Ja, Bas, ja. Ik wil vocals. Easy. Druk radio. Moet ik hem op easy zetten? Oh, lach gewoon eens. Ja. Ja. Oké. Oké, ja. Oké. Ja. Oké. Dat is wel een shaankiek of wat?
Hij is wel perfect uitgelogd. Ja. Even kijken. Oh ja. Heb ik gewonnen? Oh, je hebt wel een high score. Oh. Ik bedoel zijn levels. Wacht, return to lobby. Ik zit nu in de lobby. Ik heb al weer een level up bedoel ze. Ik ben wel weer. Ik ben wel level up gegaan, ja. Moet ik eigenlijk een bot hebben die gewoon van mij de hele dag dit gaat doen? Heb ik die ganse. Hey, lieve jongen. Ik ga hangen. Het is al heel laat. Voordat ik boven ben. Fijn weekend nog, hè. En bedankt, ja, doe ook alvast. Bedankt voor de potjes, maar. Adie. Hoi.